Ja, Dylan Groenewegen, jij weet de weg inmiddels naar Terneuzen, want we zien je hier bijna elk jaar in de Scheldeprijs. Klopt, ja, die start ook hier, dus het begon weer te dagen toen we eigenlijk hier aankwamen. Maar nee, ja, het is weer wat anders dan, wat is het inderdaad, in maart, april. Dus ja, het weer is nu een stuk aangenamer en wat warmer, ja. Altijd leuk toch om op Nederlandse bodem te rijden? Ja, zeker weten. Heel vaak komt het niet meer voor, dus daar moeten we maar extra van genieten als het voorkomt. Het is maar 1 dag, maar het is toch wel weer leuk om in Nederland te rijden. Dat is al beter dan de voorgaande edities, denk ik. Dus ik kijk er in ieder geval wel naar uit, ja. Waar liggen de kansen voor jou, deze Renewy Tour? Dat is een hele goede vraag. We zullen kijken. Het is na de Tour altijd een beetje kijken hoe het met de vorm gesteld is. En ik vind het een hele mooie koers. Dus het is meer een kwestie van iedere dag proberen de kansen te pakken die zich voordoen. En ja, dat is heel moeilijk om te zeggen wat dat nu van tevoren gaat zijn, zeg maar. Ja, dat is de eerste keer voor mij. Ja, ik kijk er naar uit. Ja. Sterke concurrentie dit jaar in de Renewy Tour wat betreft sprinters. Is het dan een kwestie van zorgen dat je bij de finish gewoon vooraan erbij zit om te sprinten? Of moet er misschien een andere tactiek zijn morgen? Bijvoorbeeld de wind? Nou, misschien dat de wind wel van een rol kan gaan spelen. Maar ik denk uiteindelijk dat het gewoon een massasprint wordt. En dat heb ik het liefste. Dus dan ga ik me er gewoon tussen gooien met de mannen die ik heb. En ja, ik ben ervan overtuigd dat wij wel een mooie rol kunnen spelen in de sprints hier. Kansen? Morgen, donderdag? Zeker. Ik denk dat de eerste twee dagen zijn is de meeste kans op een sprint. Dus daar gaan we hopelijk voor. En ja, hopelijk dat het nu weer lukt. Ja, Mick van Dijken, Zeeland, hartstikke bijzonder natuurlijk. Ja, altijd mooi om hier te kunnen starten. Alleen voor jou is het natuurlijk net aan de verkeerde kant van het water. Ja, blijft Zeeland natuurlijk, maar ik woon inderdaad iets noordelijker. Deze Renewy Tour, waar liggen de kansen voor jullie als team? Ik denk iedere dag wel, dus ja, we hebben een sterke ploeg mee voor zowel de sprint als later deze week als het wat lastiger wordt. Dus we kijken er naar uit. Ik voel me goed. Ik heb nu 2 koersdagen na de Tour gehad en altijd wel een goed gevoel gehad. De Renewy Tour, waar liggen de kansen voor jullie als team? In de sprints met Fabio en dan in de wat lastigere rit en het klassement met Niels. En misschien dat ik er ook wel aan te pas kan komen, maar het hangt ook een beetje af van het koersverloop. Koersen in Nederland, dat is toch altijd bijzonder? Ja, dat komt niet heel vaak meer voor, dus ja, dat is toch altijd wel leuk om dicht bij huis te koersen. Ja, en gisteren kwam natuurlijk het mooie nieuws. Je bent geselecteerd voor het WK. Liggen er kansen voor jou of is het echt alle ballen op Tijmen in Rwanda? Ik denk, ja, Tijmen is sowieso goed in vorm in de Tour geweest, dus die kan ik ook op het WK zoiets laten zien. Maar ik denk wel een ploeg hebben met allemaal jongens die hard kunnen rijden en dat we ook een beetje de breedte van de ploeg moeten gebruiken en allemaal gewoon ons best doen en altijd wel kansen moeten creëren.